loopt u nou rond vandaag? Want u ziet er hartstikke mooi uit. Voor wie doet u dat nou eigenlijk? Nou, voor de koningin en voor de koning natuurlijk. Ja, waar anders voor? En voor jezelf. Dit is Kosovo. KVR 1, 1999-2000. Ja, er zou iets bij passen, maar daar mag niet meer bij. En deze dag is het uit respect voor de koning. Want de koning staat er op de Veteranendag voor ons. Dus staan wij vandaag staan we voor hem. Wat heeft u allemaal op uw hoed zitten? Nou, dat is allemaal zwerfafval wat wij vinden op de straat. Dit is bijvoorbeeld gemaakt van een paraplu. Blikjes wat we heel veel tegenkomen. Nou, dit is allemaal echt gisteren geraapt, vers van de pers. En wat wij eigenlijk willen is dat als iedereen één koninklijke buiging maakt, of even door de knieën zakt, een zwerfje opruimt, dan is echt heel Nederland schoon. Heeft u zich niet een beetje vergist in de dag? Hoezo? 27 april. Nee hoor, Prinsdag is toch ook een oranje dag? Vertel eens wat jullie aan hebben vandaag. Stapelste klederdracht. Van ja, in Overijssel ligt dat. En dat doen we elk jaar van de groep 8, die gaat dan naar Prinsjesdag. De 45ste keer. Dus onder Juliana en Beatrix ook. Dus inmiddels herkennen ze u wel langs de kant? Ik denk het wel. Moet bijna wel, toch? Hey!